Een McDonald's in je stad. Een aanwinst omdat het mensen trekt of verleiding waar je je inwoners niet aan bloot moet stellen? Want als jij in je collegeakkoord 25 keer hebt staan het woord gezondheid en dat je wil streven naar een gezonde bevolking, dan moet je hier gewoon een stokje voor steken. En verder in deze uitzending. Het bleek te warm voor de ferry. En een wrang einde van het schooljaar. Goedenavond. Zeeland krijgt er 2 nieuwe vestigingen van McDonald's bij, in Hulst en in Vlissingen. Maar de discussie over de komst van het fastfoodrestaurant leidt in Vlissingen momenteel op, nu de inspraakprocedure afloopt. Is een McDonald's een waardevolle toevoeging aan een stad? Daar zijn de meningen zwaar over verdeeld. Op deze plek aan het eind van de A58 moet een McDonald's-restaurant verrijzen. Het gemeentebestuur wil daarvoor het bestemmingsplan wijzigen en laat er ook toestemming geven voor een Burger King. Heel jammer voor de entree van Vlissingen, denk ik. Ik vind het een slecht plan en ik hoop dat het niet doorgaat. 2 critici die elkaar hebben gevonden en samen optrekken in hun protest. De een arts, de ander wetenschapper. Beide op hun manier gespecialiseerd in voedsel en gezondheid. We zien dat de algemene gezondheid van de Vlissingse bevolking, met name op het gebied van overgewicht, net als overigens in de rest van Nederland, aan het verslechteren is. Er zal heel veel mensen met overgewicht, al 55% van de bevolking heeft overgewicht. En we weten allemaal dat dat over het algemeen niet aan de mensen zelf te wijten is, maar juist aan de verleidingen waaraan ze elke dag weer blootstaan. En waar het soms heel moeilijk is om daar niet aan toe te geven. Zeker als je hier langs rijdt, langs etenstijd of wat dan ook. Het is makkelijk. Kijk je dan naar wat het college zegt, dan zeggen ze van ja, er is sprake van een goede ruimtelijke ordening. Maar dat is niet zo, want als jij in je collegeakkoord 25 keer hebt staan het woord gezondheid en dat je wil streven naar een gezonde bevolking, dan moet je hier gewoon een stokje voor steken. En dan moet je zeggen van dit is in strijd met onze zorg voor een gezonde leefomgeving en gezonde Vlissingers. Het gemeentebestuur wil ook economische ontwikkeling in de stad. Ja, dat is altijd een spanning natuurlijk. Maar ik denk dat er fantastische economische ontwikkeling is. En dat je daar ook deze fastfoodrestaurants niet voor nodig hebt. Ik denk dat het penny-wise, pound-foolish is. Omdat over het algemeen uiteindelijk de bevolking minder gezond wordt. En de kosten voor die zorg komen voor een groot deel bij een gemeente terecht. Dus ik denk dat het heel onverstandig is om zo te besluiten. Ja, ik vind het heel gek. Ik vind het ook heel zorgelijk. Juist ook omdat we zien dat het probleem van het overgewicht en de ongezonde leefstijl, dat is gewoon nog steeds niet getackeld. En dat moet belangrijker zijn dan het zoveelste plek waar je weer ongezond kan eten. Het gemeentebestuur van Vlissingen zegt gezondheid belangrijk te vinden. Maar vindt ook dat fastfoodrestaurants zoals deze hier moeten kunnen. Dat liet wethouder Bertijn weten. Ik merk toch dat bij toeristen, bij studenten, dat er behoefte is aan een fastfoodrestaurant als een McDonald's. Er is vraag naar, zegt u. Ja, we denken dat een McDonald's een toegevoegde waarde kan zijn voor een stad als Vlissingen. Ook hier in Goes was commotie toen enkele jaren geleden maar liefst een hele fastfoodboulevard werd aangelegd. Maar nu gemeenten elk jaar meer en meer geld aan gezondheid en aan preventie moeten uitgeven, zie je dat zo'n keuze voor fastfood steeds meer begint te wringen. En daarom zie je dat de discussie hierover, wel of niet een McDonald's, veel hoger oploopt. Ja, dit is een mooi shot, maar vanmorgen vroeg vaarden de boten tussen Vlissingen en Breskens niet, omdat ze te heet waren. Toen de ferry wilde uitvaren vanmorgen ging het alarm af. Er waren problemen met de airco in de controlekamer. Het was daar te heet geworden en dan is het volgens de directeur van de Westerschelde Ferry gevaarlijk om verder te varen. Toen gingen ze met de andere boot zo snel mogelijk naar de overkant, maar daardoor steeg de koelvloeistof tot 130 graden en dat is ook gevaarlijk. Toen lag die er dus ook uit. Er werden bussen ingezet als vervangend vervoer. Tegen 10:00 was een van de boten genoeg afgekoeld om de Westerschelde weer op te gaan. Maar met die andere boot kwam het niet meer goed vandaag. Het personeel van Roompot lijkt in ieder geval voorlopig nog gewoon vanuit Zeeland te kunnen blijven werken. Dat is de voorlopige uitkomst van gesprekken tussen vakbond FNV en de directie van het bedrijf. Vorige maand werd bekend dat Roompot en Landal Green Parks fuseren en dat het hoofdkantoor naar Amsterdam verhuist.
Roompot laat nu weten dat er overgangsmaatregelen zijn afgesproken, zoals een aantal dagen per week thuiswerken. Wat de gevolgen zijn op de lange termijn, dat is nog niet bekend. Eigenlijk zouden ze deze week nog dicht blijven door personeelsgebrek. De buitenzwembaden in Koewacht en Zaamslag. Maar nu de temperaturen flink oplopen, zijn ze vandaag toch open gegaan. Konden ze gelijk kijken of het nieuwe reserveringssysteem werkt. Alle lifeguards van de gemeente Terneuzen zijn opgeroepen om te komen werken. Hallo? Omdat sommige parttimers al schoolvakantie hebben, is het rooster alsnog rondgekomen. En dus kon het zwembad hier in Koewacht een paar dagen eerder open. Geweldig. Ja, het is nou mooi weer en nu kunnen we er echt van genieten. Het zwembad is goed voor deze temperatuur en wij genieten ook heel erg met ons groepje. Ja. En dan is er nog het nieuwe reserveringssysteem. Gewoon een kaartje kopen bij de kassa is er niet meer bij. Je moet tegenwoordig vooraf een plekje reserveren. De gemeente Terneuzen wil zo overlast van jongeren uit België voorkomen. Die zorgde vorig jaar voor verschillende incidenten. Omdat iedereen zich nu moet registreren, heeft de gemeente meer grip op wie er naar de zwembaden komt. Ik vind het een goed systeem. Dan weet je precies wat er op je bad zit, en wat erop komt en wat eraf gaat. Nou is het natuurlijk dat je op voorhand een kaartje moet reserveren online. Maar als ik nou denk, god, het is mooi weer, ik wil nu nog komen, kan dat nog wel? Dan kun je op de site kijken of er nog kaarten beschikbaar zijn. Voor elk zwembad van de gemeente. De zwemmers in Koewacht vonden het in ieder geval geen probleem om vooraf een kaartje te kopen. Ja, werkt in principe prima en we snappen de redenen waarom ze dat doen. Dus ja, goed voor de veiligheid van de kinderen ook, denk ik. Ja. Nou doen ze dat natuurlijk om ook de veiligheid te waarborgen. Wat vind je daarvan? Ik vind dat wel mag, want hier is het liefst dat je gewoon een beetje op je gemak hier kan zitten. Als je hier wordt lastiggevallen is dat natuurlijk ook niet zo leuk. Vanaf nu blijven de zwembaden in de gemeente Terneuzen sowieso open tot het eerste weekend van september. Het schooljaar zit er bijna op. Veel leerlingen kunnen niet wachten om aan de vakantie te beginnen. Maar er is één school waar dat heel anders beleefd wordt. De Isaac Beekman Academie in Capelle. Want zodra de zomervakantie begint, houdt die school op te bestaan. De sfeer op deze school voor kleinschalig onderwijs is op de dag van het afscheidsfeest allesbehalve uitgelaten. Want het is een feest met een wrange bijsmaak. De leerlingen die nu noodgedwongen naar andere scholen moeten, zitten daar over het algemeen niet op te wachten. Ja, het voelt eigenlijk heel erg dubbel, want we proberen er met z'n allen gewoon een leuk einde aan te maken. Alleen dat is gewoon niet leuk. Het feest is heel leuk, alleen het is niet leuk dat het het einde van het IBA is. Dus als het niet het einde van het IBA was geweest, dan was het toch wel anders geweest. We gaan er gewoon wat leuks van maken natuurlijk. Alleen de feestvreugde, die is er nog niet. Want het is natuurlijk, we hebben nu 2 jaar op deze school gezeten. En dan in één keer, je gaat naar een andere school. Dat voelt niet goed. De school had te weinig leerlingen en volgens de onderwijsinspectie was de administratie niet op orde. En daarom wordt per 1 augustus de geldkraan dichtgedraaid. Dat is even de hele geschiedenis in het kort. Het besluit werd aangevochten tot de hoogste rechter aan toe, maar het mocht niet baten. De leerlingen zijn er in ieder geval nog altijd verbolgen over. Ja, heel apart. Het is een goede school, er is totaal niks mis mee. Je krijgt gewoon de beste les van Zeeland en ja, dan moet je weg. Ja, heel apart. 100% van onze HAVO-leerlingen slaagt. 98% van de VWO-leerlingen die slaagt. En dan durven ze ons een slechte school te noemen. Dat is eigenlijk gewoon, dat slaat natuurlijk nergens op. Voor heel veel leerlingen is het IBA eigenlijk echt een tweede thuis geworden. Iedereen kan hier zichzelf zijn. Er wordt niet gepest hier. Er is een hele goede sfeer. Je kan individueel met de docent ook heel veel bespreken. Je kan echt dingen kwijt. En dat gaan we wel echt missen natuurlijk op een andere school. Omdat dat heb je daar niet. IBA is echt uniek. En ook hun docenten hadden tot het laatste moment nog gehoopt dat het nog goed zou komen. We hebben heel lang gehoopt op een doorstart. We hebben alles eraan gedaan. We zijn naar Den Haag geweest met bussen. Met spandoeken zijn we in Capelle geweest, naar het gemeentehuis. We hebben alles gedaan en ik ben blijven geloven erin. Ja, totdat het op een gegeven moment, dan voel je aan dat je natuurlijk vechten tegen de bierkaai. En dan moet je het ook gaan accepteren. Vooral om de kinderen ook te begeleiden naar een nieuwe school. Maar ik heb het heel lang geloofd dat we dus door konden. Omdat we een goede school zijn. Maar nu is het dus definitief. De school gaat sluiten. En daarom wordt er vanavond een feestelijk afscheid gehouden. Over deze rode loper komen vanavond 400 leerlingen en oud-leerlingen om afscheid te nemen van de Isaac Beekman Academie. En terwijl achter me de laatste voorbereidingen voor dat feest getroffen worden, is één ding duidelijk. Het grote afscheid nemen is begonnen.
De eerste tropische dag van 2024. Bij het weerstation in Westdorpen werd 30 graden gemeten. Op andere plekken in Zeeland bleef het iets koeler, maar het was overal zeer zonnig met hier en daar een kleine stapelwolk. Ook morgen wordt het warm, 23 tot 29 graden, maar er is wel meer bewolking. En na morgen wordt het koeler, maar het blijft voorlopig droog en vrij zonnig. Er zijn visarenden geboren in Zeeland en dat is heel bijzonder. Er is 1 paartje van deze zeldzame roofvogel in de provincie. Die hebben nu kleintjes gekregen volgens het Zeeuwse landschap. En die zouden we natuurlijk heel graag laten zien. Maar ze zijn kennelijk nog zo klein dat ze niet boven de rand van het nest uitkomen. Dus niemand heeft er nog een blik op kunnen werpen. Hoe weten ze dan dat er baby's zijn, zult u denken? Dat is duidelijk aan de ouders te merken, zegt het Zeeuwse landschap. Misschien kunnen we ze later nog laten zien. Tot zover Zeeland Nu. Een hele fijne zomeravond.